Welkom bij Business Point, een nieuwe aflevering. Vanuit een sfeervol Ballies eten en drinken in Rijswijk presenteren we het businessprogramma voor de regio Haaglanden met nieuwe gasten bij ons aan tafel. Straks praten we met Koos Mooijman over de herontwikkeling van winkelgebied De Fahrenheit. En we praten met Tom Spruit en dat gaat over fysiotherapie. Het kan bijna niet anders. Maar dat zijn onze gasten die straks aan tafel zitten. Eerst praten we met de gast die nu bij ons aan tafel zit. Welkom Fred van Hoorn, een gast die wel vaker bij ons aan tafel zit. We praten vaak met jou over je business, over je klanten. En het gaat eigenlijk altijd over creatieve processen. Je maakt drukwerk voor klanten, ontwerpt huisstijlen, uitstralingen. De laatste keer zagen we een ondernemer, een strandtent-eigenaar geloof ik, die eigenlijk een heel nieuw jasje was gestoken. De vraag waar ik het vandaag met je over zou willen hebben is, als je voor een klant zo'n creatief product levert, hoe kun je dat dan doen zonder hem goed te kennen? Moet je daarvoor niet echt iets begrijpen van zijn business, begrijpen waar hij mee bezig is, om voor hem zo'n creatief product neer te kunnen zetten? Ja, ik vind van wel. Maar het heeft ook te maken met wat de verwachting van de klant is. De ene klant verwacht een stukje creativiteit waarbij je echt meedenkt in zijn business. En de volgende die zegt van, ik heb hier ik heb een logo nodig met een boompje en een huisje. En een tekst in een strakke letter. Maak er wat moois van. Maar dan word jij als uitvoerende partij gewoon aan het werk gezet. Ja, maar er zit ook wel een stukje creativiteit bij. Je gaat dan toch nadenken wat hij doet. En je probeert iets te maken. Terwijl je eigenlijk van zijn hele bedrijf niet zoveel weet. Ja. En ja, bij andere opdrachtgevers ga je toch echt... Loop je bij wijze van spreken een halve dag mee binnen zijn bedrijf om te kijken van wat is hij aan het doen en ja. wat gaat hij maken. Dat vinden ze ook heel leuk, maar dat is ook belangrijk. Ze laten dat ook toe. Ja, maar die input heb je ook nodig om je werk te kunnen doen? Als de klant dat wil, wel ja. Ja. Want bijvoorbeeld die horeca-ondernemer waar we het de vorige keer over hadden, die heeft een strandtent, die steek jij helemaal in een nieuw jasje. Maar om die uitstraling te kunnen bepalen, moet je bij wijze van spreken weten van ja, wat voor soort mensen komen daar, wat voor muziek draait die, hoe is de sfeer, wat staat er op die kaart? Nou, weet je dat ook allemaal? Nou, in dat geval was het heel makkelijk. Want ik doe al 5-6 jaar zaken voor ze. Ik weet wat voor mensen er komen. Ik kom vaak genoeg in die zaak. Je weet hoe zij als persoon zijn, wat heel belangrijk is bij iets wat je gaat maken. In dat geval is het eigenlijk heel eenvoudig. Op het moment dat je blanco met een klant gaat zitten, dan zou je even moeten gaan verdiepen in de klant. Ja, maar je zegt twee dingen eigenlijk. Je moet veel van de business weten en je moet eigenlijk weten hoe die als persoon is. Hoe doe je dat? Hoe investeer je tijd om dat van je klanten te weten te komen? Nou, net wat je zegt, investeren in tijd. En dat is niet iedere week bij me op de koffie zitten. Want om eerlijk te zeggen, als een leverancier dat bij mij doet, dan ben ik heel snel klaar met hem. Ik vind het leuker als het meer ongedwongen gaat. En dat je hem tegenkomt op een evenement of bij Business Haaglanden, een bol. Ja. Bij een bol van Aderwedstrijden, bureau Binnenstad. Verzin het maar. Ja. Er zijn genoeg evenementen waar je wel eens komt en waar je toch ook wel weer je eigen netwerk tegenkomt. Ja, op die manier investeer je dus tijd om mensen te leren kennen. Hoe gaat dat dan? Gaat dat heel bewust? Zeg je van, ik wil graag werk voor je doen en kunnen we eens praten? Of interesse tonen in de persoon die erachter zit. De ondernemers waar we vandaag specifiek aandacht aan besteden zijn mensen die je in de loop der tijd best redelijk goed bent leren kennen. Kun je eens uitleggen wat we straks gaan zien? Hebben een filmpje van een klant van je waar je dingen voor gedaan. Hoe dat contact tot stand gekomen is? Eigenlijk heel eenvoudig. Je gaat, ik zou niet eens meer weten wanneer, maar tijdens een evenement ben ik met hun in gesprek gekomen. En dat was best prettig. Je wisselt kaartjes uit. En na een verloop van tijd kom je elkaar weer tegen en nog een keer. En bij het vierde moment belt Victor mij op, kunnen we niet eens praten over wat wij doen. Jij doet reclame, maar wij doen toch wel heel veel leuke dingen in de telecom. Kunnen we daar niet over praten? Ja. Ja, en dan ga je er eens over verder. Hij leert mijn bedrijf kennen, is geïnteresseerd in wat wij kunnen maken.
en wil dan graag weten wat mijn visie daarop zou zijn. Nou, maar dat betekent dat je dus omgekeerd ook zaken doet. Hè? Je investeert tijd om je klanten te leren kennen. Ja, ja. Ondertussen neem je bij hem ook af. Ja, nou, dat is zeker bij de producten die wij leveren en die zij ook leveren. Telecom is voor mij een belangrijk product. Net zoals drukwerk voor hun een belangrijk product is. Maar het heeft ook wel heel erg sterk met de gunfactor te maken. En als ik jouw verhaal aan het begin van dit gesprek erbij betrek, de kennis die je van elkaar hebt, komt ook de kwaliteit van het product en je dienstverlening ten goede. Natuurlijk. Je weet meer van elkaars bedrijf. Ja. Dus je kan ook zeggen, joh, dit is beter voor jou of dat is beter voor jou. Ja. Wat wij bijvoorbeeld met hun gedaan hebben. We zijn ons hele nieuwe telecom aansluitingen, internet, voice-over IP, voor ons verzorgd. Nou, we zijn in januari, wat ik al eerder vertelde, zijn we verhuisd naar een nieuwe locatie. Nou, dat is het geschikte moment om juist dat soort dingen goed te regelen. Ja, en dat is allemaal door hun geleverd. Ja. En dat is feitelijk een klant van je. Ja. En wat doe jij voor hun? We hebben nagedacht. Gaan we straks ook even ja, zien. Precies. We hebben nagedacht over een stukje huis. Nou, dat was een logo en dat was het eigenlijk. Vervolgens moest er een folderlijn opgezet worden. Een visitekaartje. En we hebben een ontwerp gemaakt van een auto en vervolgens ook de hele bestikking daarvan uitgevoerd. Nou, we hebben jouw verhaal aan de andere kant ook gehoord. We zijn even bij ze langs gegaan. We kunnen zien wat ze doen en wie ze zijn. En we gaan denk ik even een kijkje nemen. Heel erg bedankt voor je toelichting. En dat was even een indruk van het over en weer zaken met elkaar doen. Ja, daar spraken we met Fred van Horen en hij levert het drukwerk voor ZeroSpace. En ZeroSpace levert weer de telecommunicatie voor Colorworks, het bedrijf van Fred. En daarvan even een indruk. Intussen zijn bij ons aan tafel aangeschoven Koos Mooijman en Tom Spruit. En met Tom Spruit gaan we als eerste praten over fysiotherapie. Fysiotherapie, daar is, als ik in de media kijk, het afgelopen jaar best heel veel over te doen geweest. En dat waren allerlei turbulente berichten. Ja. Hoe komt dat? Wat speelt er allemaal? Wat hoor je allemaal in de media? Wat je vooral in de media hoort is de bezuinigingen waar de regering mee bezig is. En het afkalven van de vergoedingsmogelijkheden die er waren of die er zijn voor fysiotherapie. Er wordt dus steeds minder vergoed vanuit een hoofdverzekering of vanuit een aanvullende verzekering. En daar gaat het allemaal over? Het gaat allemaal over geld? Het gaat niet over wat de fysiotherapeut doet en wat de fysiotherapeut kan betekenen voor mensen met problemen met bewegen en hoe die mensen kan helpen om dat bewegen juist weer goed te krijgen. Nou ja, daar horen we eigenlijk heel weinig Bijna, over. Ja. Laten we eens beginnen met waar het dan om gaat. Die vergoeding, hè, dat draait eigenlijk alles om. Wat is er nou veranderd in de afgelopen jaren? De afgelopen jaren zie je dat de vergoeding dus steeds minder wordt. Maar dat is dan iets wat vanaf 2003 speelt. Daarvoor werd eigenlijk alle fysiotherapie vergoed vanuit een hoofdverzekering. En in 2004 is er een regeling gekomen waarbij een groot gedeelte van de fysiotherapie geschoven is naar de aanvullende verzekeringen. En binnen die hoofdverzekering is dat pakket steeds kleiner geworden. Daar is een dat regeling. Waren toen nog wel de chronisch zieken? Ook de chronisch zieken, maar ook dus mensen die geen chronische aandoening hadden. Die vielen daar aanvankelijk, aanvankelijk onder die hoofdverzekering. Maar dat is dus op een gegeven moment alleen die chronisch zieken geworden. En die voorziening voor die chronisch zieken die is eigenlijk steeds verder afgekalfd. En nou, waar moeten we dan aan denken? Dat er steeds meer specifiek wordt gekeken wat wel en wat niet? Of nou, steeds minder behandelingen worden vergoed? Dat chronisch ziek, dat is een item geworden wat niet betekent dat als iemand ook een chronische aandoening heeft, dat hij dan altijd maar fysiotherapie kan krijgen. Er is een heel specifieke lijst opgesteld waar aandoeningen op staan waarvoor langdurige fysiotherapie wordt gegeven.
En die lijst die is ook in de jaren steeds kleiner gemaakt. Ja. Verder is het zo dat het aantal behandelingen wat in die, onder die regeling valt ook steeds minder is geworden. Met name betekent dat het, je de eerste behandelingen zelf moet betalen of door een aanvullende verzekering moet laten dekken. Ja. En op het ogenblik zijn dat 20 behandelingen. Ja, dus dat is steeds minder geworden. Dus zeg maar het aantal aandoeningen waarvoor er vergoed wordt, wordt minder. En de aantallen behandelingen die er dan vergoed worden, worden minder. Ja, inderdaad. En, maar dan hoor je mensen in de volksmond zeggen, ja, dat moeten we zelf gaan betalen. Dat betekent in de praktijk dat het in een aanvullende verzekering wordt ondergebracht. Het is nu nog zo dat 85% van de Nederlandse bevolking heeft een aanvullende verzekering. Dus eigenlijk hebben de meeste mensen wel in enige mate recht op fysiotherapie. Maar die aanvullende verzekeringen die verschillen heel erg in de mate waarin ze fysiotherapie vergoeden. En dat is dus zaak om dat ook zelf, als je naar een fysiotherapeut gaat, even goed uit te zoeken. En de laatste tijd zag je dat ook in die aanvullende verzekeringen er weer dingen uit werden gegooid en werden veranderd. Ja, daar. Vroeger had je de zatverzekering die onbeperkt fysiotherapie vergoeden. Dat zijn er nog maar een paar. En nu heb je ook verzekeringen die maar 4 of maar 6 behandelingen fysiotherapie vergoeden. En dan, ja, dat is aan de krappe kant, maar kan toch wel heel zinvol zijn om te doen. Ja, dat betekent dat er nu regelingen zijn waarbij mensen met een chronische aandoening die dan wel voor vergoeding in aanmerking komen, toch maar een deel van de behandelingen vergoed krijgen. Kun je daar eens wat voorbeelden van noemen? Stel dat je geopereerd wordt en je krijgt een nieuwe knie. En je hebt daarna ook fysiotherapie nodig. Dat is overigens niet voor iedereen zo. Er zijn mensen die heel goed zonder fysiotherapie kunnen. Maar er zijn er ook zat die daar wel begeleiding bij kunnen gebruiken. En als je dan een verzekering hebt die maar 4 behandelingen vergoedt, dat betekent dat je er eerst 4 vanuit je aanvullende verzekering vergoed krijgt. Vervolgens 16 zelf moet betalen. En dan pas gaat er vergoed worden vanuit de hoofdverzekering. Ja, dat betekent het is zaak A, goed te kijken, wat heb ik nou feitelijk precies? Ja. B, als het niet in de hoofdverzekering zit, wat is mijn aanvullende verzekering? En welk deel wordt er dan vergoed? Klopt, ja. Kijkt iedereen zo specifiek? Of helemaal niet. Mensen gaan uit van vooroordelen? Nou, ik weet niet of ze bevooroordeeld zijn, maar vaak hebben mensen het idee, ik heb een verzekering afgesloten, daar zit fysiotherapie in. En zijn dan niet op de hoogte van de omvang van het pakket. En dat is lastig. Ja, dat betekent dat mensen denken een vergoeding te krijgen en die krijgen ze dan niet. Dat of andersom, klopt, ja. Of ze komen niet meer. Wat merken jullie ervan, van dit soort zaken? Nou, we merken dat mensen heel erg verbaasd zijn als ze geconfronteerd worden met het feit dat er maar 12 behandelingen in het pakket zitten. Terwijl ze er vroeger 20, 40 onbeperkt hadden. Ja. En dat kan nog wel eens hard aankomen. Ja. En wat mensen ook vervelend vinden is dat als de specialist zegt van ja, je moet fysiotherapie hebben. En dat ze dan vervolgens merken dat er maar 9 in een pakket zitten, dat er toch maar 9 vergoed worden. En die specialist kan wel zeggen van je moet doorgaan. Maar dat ja, oordeel van die arts heeft dan geen enkele waarde. Het is het pakket, de polisvoorwaarden, die bepalen wat er vergoed wordt. Maar mensen vinden dat een rare combinatie. Ja. Worden mensen daardoor kopschuw dat ze gewoon eigenlijk niet makkelijk meer komen of een drempel voelen om toch te komen? Mijn idee is dat nu er zo over die bezuiniging gesproken wordt, dat mensen inderdaad wat minder snel naar zorgaanbieders toe gaan. Dat speelt overigens ook bij de huisartsen zo. Ze hebben het nu over zorgmeiders. Mensen denken nog eens even een paar keer na, krabben achter hun oren, voordat ze zorg inroepen. Ja. En met name voor een aantal aandoeningen binnen de fysiotherapie kan dat vervelend zijn. Want er is ook bekend dat hoe langer je loopt met klachten, hoe lastiger het is om ze weg te krijgen. En ik wil zeker niet zeggen dat iedereen meteen naar een fysiotherapeut moet. Maar voor sommige gevallen is het wel zinvol om dat te doen. Nou, maar dat gebeurt dus blijkbaar niet altijd. Wat doet dat nou met jou als vakman? Je weet, er lopen mensen buiten die feitelijk jouw zorg nodig hebben. En die komen niet omdat ze bang zijn dat ze misschien iets moeten betalen. En misschien is het nog niet eens waar. Ja, dat is gewoon zonde. Als ik naar mezelf kijk, kijk hoe ik grootgebracht ben. En vroeger werd dat natuurlijk ook niet gedaan, zomaar fysiotherapie. En toch, als ik nu terugdenk, ik denk van in die tijd had ik misschien wel een paar handige tips kunnen krijgen die me nu heel anders in het leven hadden gezet. Ja, dus soms kan het handig zijn om al vroegtijdig wat informatie te hebben over hoe je om moet gaan met je lichaam en wat je ermee moet doen. En dan heel specifiek op fysiotherapeutisch vlak. Ja, want we creëren dan op lange termijn wel een probleem als we mensen die zorg onthouden. Nou, dat is waar met name ook de beroepsvereniging nu heel erg op aan het wijzen is. Die probeert de overheid dan met name in de richting te duwen waarbij er ook weer meer vergoeding komt voor fysiotherapie. Dat is natuurlijk een politiek spel en rond die vakinhoudelijke fysiotherapie speelt een hoop politiek spel.
En in dat politiek spel, daar proberen ze dus juist aandacht te krijgen voor die fysiotherapie, omdat op korte termijn, en vaak ook voor mensen die voorafgaand aan een behandeling, in een ziekenhuis bijvoorbeeld, als ze dan goed dat ziekenhuis ingaan, er ook veel beter uitkomen. En daar is de laatste tijd meer aandacht voor. Nou, je zegt better in, better out, noem je dat. Ja, maar je zegt eigenlijk, in een vroeg stadium kun je met relatief weinig inzet kun je heel veel bereiken. Terwijl als je het lang laat liggen, dan wordt het probleem op termijn misschien groter. Ja. En voor de samenleving uiteindelijk de kosten dus ook hoger. Ja, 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 ja. En als je vroeg ingrijpt, zit je vaak ook aan korte behandelsessies. Dus niet aan series van 20 of 30, ja. Maar heb je met een keer of 5, 4, dat je al een heel eind kan komen. Ja. Fysiotherapie praten we nu over alsof het één begrip is. Maar de praktijk is natuurlijk dat het heel veel gezichten heeft. Hè. Er zijn heel veel soorten. Kun je daar eens een beetje een beeld van geven? Ja, dat is een lastig verhaal. Ik heb dat altijd een lastig verhaal gevonden. Fysiotherapeuten doen niet allemaal hetzelfde. Fysiotherapeuten zijn verschillend. Net zoals restaurants verschillend zijn. Als bakkers verschillend zijn. En dat zie je ook binnen die fysiotherapie. Fysiotherapeuten die zich specialiseren op bepaalde aandoeningen. Diabetes, COPD, groepen begeleiden. Maar en fysiotherapeuten die vooral met psychische klachten ook bezig zijn. En dat klinkt dan alsof ze een soort psychologen zijn. Dat is dan ook weer niet het geval. Maar mensen kunnen in hun gedrag een aantal aspecten hebben die met fysiotherapie goed aan te pakken zijn. Er zijn fysiotherapeuten die zich vooral met oncologiepatiënten bezighouden, met kankerpatiënten. Met fysiotherapeuten die mensen behandelen met lymfoedeem. Ja. Die zich vooral richten op hoofdpijnklachten en klachten in het gezicht. Dat zo'n fysiotherapeut ben ik. Ja. We zijn even bij jou in de praktijk wezen kijken. Ja? Daar troffen we natuurlijk ook zeg maar, verschillende specialismen. Kun je een klein beetje schetsen wat we gaan zien? Je zal zien een collega van mij die zich vooral bezighoudt met mensen met bekkenproblematiek. Dat gaat bijvoorbeeld over incontinentieklachten, nabevallingen, maar ook mensen die ouder zijn en geopereerd zijn of prostaatbehandeling hebben gehad. En die na problemen houden van het bekkengebied. En zij behandelt dat soort zaken vooral. Een andere collega van mij, en dat is een haptonoom, een haptotherapeut. Dus niet echt fysiotherapie, die behandelt mensen met spanningsklachten. En een andere collega die je ziet, dat zij werkt met echografie. En brengt, daarmee kan je bepaalde peesklachten mooi in beeld brengen. Dus weet je eigenlijk precies welke structuur je onder handen moet nemen. En waar iemand last van heeft om daar... we proberen dat beeld weer beter te krijgen. En ik zelf, ik hou me vooral bezig met mensen met kaakproblemen. En problemen in het nekgebied, hoofdpijn, schouderprobleem. We gaan eens even kijken. Ja.
Oké, dat was een indruk van de vele gezichten die fysiotherapie eigenlijk heeft. Hè. Is het zo dat die specialisatie zich zeg maar, zo geleidelijk kan ontwikkelen? Of kies je daar op een gegeven moment in je opleiding voor van ik wil die of die kant op? Het is op het ogenblik wel zo, dus in de opleidingen, dat fysiotherapeuten al in de opleiding een bepaalde richting kunnen kiezen. En ook als je van de basisopleiding afkomt, tegenwoordig heb je het bachelor-master systeem. Je komt als bachelor van de algemene opleiding fysiotherapie af en vervolgens ga je, als het even kan, door voor een masteropleiding. En daar kan je verschillende richtingen kiezen. We hadden het er net over zeg maar het tumult in de media over de vergoedingen en het gevolg daarvan dat sommige mensen gewoon angstig zijn om zeg maar zich toch te melden terwijl ze baat zouden hebben bij behandelingen. Wat doen jullie daar in de praktijk aan? Proberen jullie mensen beter voor te lichten en in combinatie met zeg maar een advies over de zorg die ze nodig hebben, ze ook te helpen bij hoe ze hun vergoeding moeten regelen? Of hoe doe je dat? Het lastige is dus dat de mensen die de zorg mijden, die zien we niet. Nee. En nou ja, dit is wellicht een mogelijkheid om mensen te informeren dat er meer mogelijkheden zijn. En wat je ook veel ziet is dat mensen met een verwachting komen bij een fysiotherapeut die eigenlijk ook niet meer van deze tijd is. Waarin verwacht wordt dat je op een bank gaat liggen en dan gemasseerd wordt. En dat je verder eigenlijk van de hele behandeling geen onderdeel bent. Alleen maar dat je hem ondergaat. En dat is niet meer de fysiotherapie van deze tijd. Er wordt wel degelijk een actieve houding verwacht van een patiënt en dat hij meewerkt en ook probeert dat herstelproces zelfs zoveel mogelijk te ondersteunen. Dat is ja, wat op het ogenblik ook naar die klant, patiënt bij ons, steeds duidelijker probeert te maken. En ja, hopen dat hij dat ook zelf verder uitdraagt naar zijn omgeving. Ja, maar eigenlijk is je oproep, als je twijfelt, toch langskomen en samen kijken wat er te doen is. En ook samen kijken hoe het qua vergoeding te regelen is. Het is wel zo dat met de meeste klachten, die zie je dat ze binnen een dag of 10 neemt dat weer af. En dat is ook iets wat je moet merken. Ga je door je rug? Of sta je 's ochtends op met een stijve nek? En ja, als je daar nou heel veel zorgen over maakt, dan is het goed om naar een fysiotherapeut te gaan. Maar doorgaans zie je dat dit soort klachten met een dag of 10 eigenlijk steeds minder wordt en dan nagenoeg restloos overblijft. Als je daarna nog twijfelt over of het nou wel helemaal hersteld is, dan is het zinvol om een fysiotherapeut te schakelen. Dus het hoeft allemaal niet zo verschrikkelijk lang te duren. Nee. En ook niet zo duur te zijn. Nee, die kosten vallen eigenlijk reuze mee. Ja. Ik las dat mensen gemiddeld €300 voor een aanvullende verzekering betalen. En ik denk dat als je nou ja, voor €200 heb je een behandeling of 5 bij ons. En ja, dan ben je echt een heel eind. Dus je praat per behandeling over? Eén behandeling is €36. De eerste behandeling is wat duurder, die is €53,50 bij ons in de praktijk. Maar er zijn fysiotherapeuten die goedkoper zijn. Niet iedere fysiotherapeut heeft hetzelfde tarief. Er zijn ook fysiotherapeuten die duurder zijn. Valt allemaal mee dus. Ja, dat denk ik wel. Ook dat hoor je nog wel eens op tv. Dan wordt er meteen over €1000 gesproken. Ja, dat zijn niet de bedragen die bij een fysiotherapeut rondgaan. Heel erg bedankt voor je toelichting. We gaan naar Koos en naar winkelgebied De Varenheid. Daar staan voor de komende zeg maar anderhalf jaar grotere veranderingen op stapel. Kun je om te beginnen eens kort vertellen, wat gaat er allemaal gebeuren? Nou, er komt echt een totale herinrichting. En die gaat gelukkig, hopen wij, niet langer duren dan anderhalf jaar. Zelfs het moet binnen een jaar gebeuren. Ja. Ons is verteld dat er zit een Europese subsidie aan vast en die moet voor 1 januari 2015... Dus geïnd zijn. In 2014 gaat het gebeuren, maar dan je zegt gebeuren, herinrichting. Wat moeten we verstaan onder een herinrichting? Hoe ziet dat eruit? Een herinrichting wil zeggen dat alles eruit gaat. Van de pui van de ene winkel naar de overkant gaat alles eruit. Er ligt nu asfalt als rijbaan. Dat worden klinkers. De parkeerhavens worden klinkers. Alles wordt klinkers. Ook de stoepen worden klinkers. Ja. En ja, dat geeft hem wat meer dorpskarakter, zoals je momenteel meer in Den Haag ziet gebeuren. En ja, het heeft wel zijn tijd nodig gehad om dat allemaal voor elkaar te krijgen. Ja, dus de hele weg, de hele straat gaat eruit, ja. Alles wordt klinkers. Ja. Eigenlijk zeg je, van de ene pui tot de andere tot pui. Tot de andere pui. Alles, ja. En dan zijn er ook nog stukken, maar daar hebben we nog niet de vinger op kunnen leggen. Maar dat hopen we bij de volgende vergadering te horen. Waar dus ook de riolering wordt vernieuwd. Dat gaat in één keer mee. Alles wordt gelijk meegenomen. Dat is natuurlijk ook logisch op zich, hè, dat je dat in één keer doet. Maar dat is dan de bedoeling. Ja. En als het klaar is, wat is dan het gevoel? Je zegt het geeft een dorpskarakter. Kun je eens beschrijven hoe het eruit ziet als het straks klaar is? Ja, dat is een beetje lastig om dat te visualiseren. Je gaat er wel heel blij van kijken. Ja, ja, ja.
Nou, om de Vaarnestraat eerst te nemen, de rijbaan wordt iets breder. Aan allebei de kanten anderhalve tegel, dus dat is niet veel, maar net genoeg voor fietsers en vrachtwagens om elkaar te passeren. De lantaarnpalen gaan daar weg, daar komt een mooie hangverlichting. Op de Tomslaan blijven de berlagenpalen, daar is men toch schijnbaar erg aan gehecht binnen Den Haag. Het zijn een beetje saaie grijze palen, maar ja, door een architect ontworpen, dus dat heeft toch zijn voorkeur. Ja, en de stoepranden op zich vervallen ook. Dat worden wat lagere randen, zeg maar. Waardoor je dus een wat breder effect van de straat krijgt in zijn geheel. Ja. Voor de ondernemers die daar nu zitten, wat gaat het uiteindelijk als voordeel hebben? Wat verwachten ze ervan? Ja, wat verwachten we ervan? Het is al ja, 20, 30 jaar van het komt wel, het komt wel. En zeker de Tomsolaan. Dat was tot en met eind jaren 60 was dat een mooi middenplein met graniumbakken. Eerst werd er één parkeerhavenstrook aangelegd, toen op een goedkope manier een asfaltrandje ertegen. En altijd werd er gezegd, nee, dat is tijdelijk. En nu zijn we dan in 2013 en het is nog steeds tijdelijk. Maar gelukkig gaat het nu helemaal veranderen. Het worden schuine insteekhavens. En dus dat geeft ook een heel ander gezicht dadelijk over de Laan. Er komt meer groen nog op de Laan. Er staan al bomen in het midden, maar er komen nu zelfs wisselend bomen aan de winkelkanten. Ja, meer sfeer. Meer sfeer. Meer dorpskarakter. Ja, meer dorpskarakter. En meer mensen. En meer bomen. Ja. We zitten in de bomenbuurt natuurlijk. Mm. En meer mensen hopen we zeker. Daar zijn we al druk mee bezig. Dat is uiteindelijk het doel. Ja. Voordat het zover is, waarschijnlijk een hele lastige periode waarin enorm veel werkzaamheden gaan plaatsvinden. Helaas. Is er nog wel te werken dan in die straat? Hoe gaan die ondernemers dat doormaken? Ja, we hebben ons licht wel opgestoken bij andere winkelgebieden. Maar elk winkelgebied heeft zijn eigen problematiek natuurlijk. Bij ons is het zo dat je heel veel zijstraten hebt, waardoor je wat gefaseerder, hopen wij, kan gaan werken. Als het eenmaal aanbesteed is aan een aannemer, dan gaan we met die aannemer in gesprek van hoe gaan we het aanpakken. Wat gaat er het eerst gebeuren? Ik denk dat waar de riolering loopt, dat het eerste moet worden aangepakt. Omdat dat langer duurt dan waar geen riolering ligt. Maar het uitgangspunt is, al die ondernemers gaan gewoon door in de tussenliggende periode. Ja. En dan moeten we maar over planken naar de voordeur. Ja, en dat zal de periode worden. Nou, dat zal zeker moeten. Want het is niet de makkelijkste tijd voor de zelfstandige ondernemers. Ook niet voor de grote franchisebedrijven en filiaalbedrijven natuurlijk. Maar we moeten daar oplossingen voor zien te vinden. Ja. En daar zijn we al aan over brainstormen. Ja. Groot voordeel is tegenwoordig de multimedia. Je kan alles via Facebook en je website naar je klanten toe brengen. Ja. Maar joh, we liggen er nu zo voor. Kom zo, of kom zo, of kom te voet. Ja. Kom met openbaar vervoer. Maar daar zijn we al druk mee bezig. Extra dingen ondernomen om in dat jaar die ondernemers wat te steunen? Ja, we hebben wat om te steunen. We hebben een klein budget mogen we elke keer reserveren vanuit de BIS. En dat doen we ook. En waardoor maar voor we wat communicatie over doen. Ja, om meer communicatie te kunnen. Ja, zodat de mensen tenminste weten waar ze aan toe zijn. Ja. En als er een fasering komt, hoe die fasering verloopt. Ja. Het is de voltooiing, zeg maar, van een heel lang traject. Hè. Er wordt zeker hier echt zelf al heel lang over gesproken. Ja. Wanneer is nou eigenlijk de eerste gedachte hiervoor geformuleerd? Sinds wanneer speelt dit? Hangt het in de lucht? Ja, we werden op een gegeven moment uitgenodigd bij de Kamer van Koophandel met alle winkeliersverenigingen van Den Haag eigenlijk. En daar werd de detailhandelsmonitor gepresenteerd. Dat wil zeggen, alle winkeliersgebieden worden eigenlijk door leegstand, allerlei dingen worden opgenomen en dan komt er een bepaalde ranglijst uit. En daar stonden we 62ste. Ja. En dat is zorgelijk als je maar iets van 70 winkelgebieden hebt. Dat zag de gemeente zag ons toch als potentieel goed stadsdeelcentrum. En heeft op een gegeven moment drie bedragen ter beschikking gesteld aan drie winkelgebieden. En wij waren daar gelukkig één van. En daardoor zijn we het plan van aanpak ingegaan. Dat heeft geresulteerd in een nieuwe naam. Daarvoor heten we winkelcentrum Zegbroek. Ja. Dat was te wijd. De Wijmerstraat valt ook onder Zegbroek. Dus toen zijn we op de Varenheid gekomen. We hebben een nieuwe logo laten ontwerpen. We hebben een mooie nieuwe website. Nu ook met Facebook eraan vast.
En dat zijn allemaal dingen die eigenlijk gefaciliteerd zijn door de gemeente. Ja, en maar sinds wanneer speelt het nou? Hoe lang is het traject geweest om zeg maar tot 2006 was die detailhandelsmonitor. De eerste keer. En 2009 heeft de gemeente er een klap op gegeven van jullie krijgen dat geld ter beschikking om het een en ander te ontwikkelen. Ja, en nu is het 2013 en de beslissing is nagenoeg helemaal genomen. Ik heb vandaag ik heb expres nog even gesproken met de projectleider van de gemeente die met ons meedraait, zeg maar. En die zei, het moet voor de zomervakantie, het zomerreces, ja, en dat is 15 juli, moet het een klap krijgen. Maar dat is een formaliteit. Ja, nou, maar hij mag natuurlijk niet erop vooruit lopen. Okay. Besluit moet nog genomen worden, ja, maar jij gaat ervan uit dat het allemaal gaat lukken. Ja, en dan zei je daarnet aan het begin al, er is Europees geld mee gemoeid en dat moet voor eind 2014 uitgegeven zijn. Ja. Dus het moet gewoon eind 2014 klaar. Het moet gewoon klaar, ja. Wij hopen ook dat het wel in 3/4 jaar te doen is. Ja. Tussen de vorstperiodes in. Ja. Nou, het wordt dus een heel zwaar jaar. Gaan we concreet een tijdschema horen als laat ik maar zeggen, de beslissing definitief is genomen? Wanneer denk je dat je kan zeggen, nou, ik heb een fasering klaar? Ik denk dat dat na de zomervakantie, september, oktober, dan moeten we toch echt wel gaan weten waar we aan toe zijn. Oké, nou, we gaan het horen. Tom, jij zit daar vlak in de buurt, toch? Of niet? Aan het eind van de Varenheidsstraat. Ja, op de hoek van de Loosduinskade en de Heelsumstraat. De Heelsumstraat is het verlengde van de Varenheidsstraat. Nou, dat is een... Ja. Maar dat is bij ons zijn ze nu bezig met de riolering en dat is geen pretje, moet ik zeggen. Nee, merk je dat het lastig is voor klanten om... Ja, dat is ook lastig, inderdaad. En met parkeren is het lastig. Parkeerplaatsen van de Loosduinskade zijn weg. En, dus we hebben op het ogenblik wat minder parkeerruimte dan we normaal hebben. Ja, 100 meter lopen is nog ver, hoor. Dus binnen 100 meter kan je wel parkeren. Ja, maar uiteindelijk leidt het tot, als het even kan, een verbinding. Ja, ik heb de Heelsumstraat gezien. Die is ook mooi geworden. Ja. Maar dat is dan geen winkelstraat. En ik neem aan dat ze winkelstraat op een andere manier benaderen dan gewone doorgaande straten. We gaan het met allemaal verbouwen, ja. Met aanpak. Ja. We gaan het allemaal zien in 2014. Heel erg bedankt voor jullie komst. En daarmee zijn we gekomen aan het einde van deze aflevering van Business Point. Voor het terugkijken van dit programma kunt u terecht op www.infothuis.tv. En voor een nieuwe aflevering kijkt u volgende week weer. Tot dan!